echte wandelaar. Want ik zie door het symbool van de pelgrims. Ja. En, Dat is van Santiago de Compostela. Ja, en de schelpjes ook langs de deur. Vlaggetjes. Best op de top van de Mount Everest geweest. Nee, dit zien de Tibetaanse vlaggen. Ik heb in Lhasa in een weeshuis geweest. Nee, echt? Ja. In een weeshuis in Lhasa? Ja. En dat is ik noem dat, ik kreeg met de verjaardag, toen ik 50 werd, kreeg ik een stamboom van mijn Geert. En ze laat er maar iets leuks van maken. En toen dacht ik, ja, wat ga ik ervan maken? Ik dacht, ik wil een pelgrim. Dus ik heb ergens ik heb hem nou Franciscus gedoopt, omdat ik naar Assisi ben gelopen. Van Assisi naar Rome ben gelopen. En dus dit is, dit zit er nou al 6 jaar. 4 of 6 jaar. En dan is dus ook een beetje ontstaan uit die reis. Die heet ook een schelp omhangen. Dus dat is ook een pelgrim, die heet een buidel achter op de rug. Dat zien de cadeautjes, die vergeet ze nooit meer, hè? Nee. Dus ik heb al hier vol over de wereld met mijn voetjes mogen wandelen. En in de tussentijd ga je dan ontdekken wie je ziet, hè. Want eigenlijk is reizen is eigenlijk kijken nou zelf tegen een andere achtergrond. Dat is eigenlijk reizen. Want je bent wel dat je dan naar andere culturen gaat kijken, dat doe je ook. Maar je neemt het zelf natuurlijk overal mee. Maar hebben we het dan over reizen die ze alleen maakt? Ik heb in het verleden het meeste alleen gereisd. Want ik denk dat ze dan ook veel meer gelegenheid heeft om te reflecteren richting zichzelf, hè? Ja. Want als er ander volk bij is, nee, dan... Zo gauw ik met Ozee reizen... Oh ja, ja. Zo gauw ik met Ozee reizen, dan ziet de buitenwereld ons als bijeenhurend. Ja. Op wat voor manier dan ook. En de christenen is gauw contact. Ja, en als vrouw zien we heel gauw contact. Heel gauw. Nee, een vrouw is geen maar eerder benaderbaar als een man. Oké. Ik heb altijd heel makkelijk contact kunnen maken overal ook. Met mannen en vrouwen? Ja. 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 Huis ik ben, dat ging het Huis dan, ik ben. Huis ik ben. Eigenlijk, de naam zegt het eigenlijk al. Tenminste, ik vind het vanzelf heel vanzelfsprekend. Dat je mag zien wie je ziet. Ik ben, meer is het niet. Dus je hoeft geen rol te spelen, je hoeft niet de vriend, de zoon, de collega, wat dan ook te zien. Je mag zien wie je ziet. Met uw tekortkomingen, met uw overvloed. Met alles wat je ziet. Ik heb een idee. In verband met de 1,5 meter, hè. Als dit nou door blijft staan bij die viooltjes toch, dan gaat Rudy nog binnen als cameraman en dan kunnen wij heen. En dan kunnen wij heen. Ja, dat is goed. Ik zoek ook even. Ik zal hem even zo zetten. Dan geen steek 0 beschrijft het wel, Rudy het vastleed. Wat dit is, want dit is die praktijk. Ja, dit is mijn praktijk. Ja. In mijn praktijk moet je dus zien wie je ziet. En met waar je last van hebt, daar kun je ook mee komen. En dan kunnen we in de praktijk op verschillende manieren kunnen we er iets mee doen. Ik heb een setje natuurkaart ontworpen, natuurlijke inspiratiekaarten. Die hangen hier aan de moor. En die kan ik dus gebruiken als coachingskaarten, als ingang voor ergens anders te komen, zeg maar. En dat is een manier van mensen kunnen helpen, met waar ze mee zitten. Maar ook, hier wordt ook gemediteerd, hier wordt stembevrijding gedaan, hier moet je je stem laten bevrijden. Door heel hard te schreeuwen bijvoorbeeld? Bijvoorbeeld, maar een stemvrijdingsverhaal is eigenlijk zingen, maar dan zonder dat je een lied zingt of zonder dat het mooi hoeft te klinken, maar zingen vanuit je ziel. Als je nou geluid gaat geven aan wat er in je speelt. Of verwacht je over mij dat ik dat in klanken geef? Nee, maar ik heb wel even tijd om erover na te denken. Als je geluid gaat geven aan wat er in je speelt. Oké. Maar ook dat is natuurlijk heel subjectief, want stel dat ze van hetzelfde las is, dan zou ik door een ander geluid waarschijnlijk aan verbinden als ik misschien. Omdat ieder mens is wel anders, hè? Ja, precies. En hoe het klinkt maakt ook niks uit, hè. Of hoe het naartoe gaat. Het is ook heel erg dat je in het moment leeft en dat je kijkt waar dat het heen gaat. En het hoeft niks te zien. Snap je dat? Ja, die kan heel goed praten. Kom ze er tussenuit? Ja, Rosalie. Ik weet niet wat ze gaan doen. Maar de koffie zal wel hoe noemt ze dit, die therapie? Is het therapie?
hoe mag Het ik is, het ik noem het altijd huis voor bewustwording. Bewustwording van wat er in ons speelt en wat er aan de hand is. Huis van bewustwording. Bewust weren van wat is er. En wie leven hiervoor met ons verstand? We zitten, merendeel zitten we in ons mentale stuk. Maar we hebben ook nog dat... het rationele? Ja, het rationele stuk. Maar we hebben natuurlijk ook nog ons zielsstuk, ons spirituele stuk. Ik heb wel het gevoel dat dat steeds populairder wordt bij mensen. Is dat in deze periode, de tweede coronagolf, als we het zo willen noemen, niet handig als ze wat meer over zichzelf weten? Ja, dat zou heel handig zijn. En niet alleen vanuit het verstand, maar ook vanuit uw ziel eigenlijk. Hè? Is een bewustwordingscounselor of zo? Zo kunnen we het noemen. Zo kunnen. Ja, ik vind het wel lastig om dat in één woord samen te vatten. Maar huis voor bewustwording, dat klinkt misschien een beetje te algemeen. Er leiden vele wegen naar Rome. Ik gebruik dan stembevrijding, mijn kaarten, zingen, meditatie. Dat zijn eigenlijk mijn stukken. Afwandelen ook, vergeet een belangrijke. Afwandelen? Ik doe ook stiltewandelingen. Of dat je wandelend, dat je de natuur gebruikt als coachingsmiddel. Je kunt dus de kaarten gebruiken, maar je kan bijvoorbeeld ook de natuur gebruiken als maar dan coachingsmiddel. giet ik dan met iemand mee wandelen? Iemand wandelt met mij mee. En dan wandelen we in stilte. En dan vroeg ik bijvoorbeeld aan die persoon. Dat ken je, want je wandelt in stilte. Ja, maar van tevoren. Oh zo, ja. Het volgende stuk wat we nou wandelen, we lopen in stilte. Ik zeg, en dan zoek ik een voorwerp op wat je mooi vindt. En dat voorwerp gebruiken we dan in de pauze, om door een gesprekje over te halen of iets in dit trant. Heb je dat allemaal zelf bedacht of ben je dat op die reizen tegengekomen? Ja. Allemaal die verschillende... Eigenlijk doordat mijn liefdesrelatie uitging, kwam ik op een andere paard. Want ik mende vroeger, toen ik jong was, van doodgierdedum, hè, de relatie. Als mechje ziende droomde van die fijne relatie. En toen bleek dat viel in het water eigenlijk. Mijn vorige vriend die ging vreemd. En toen dat in het water viel, dacht ik, ja, maar wat is het dan wel? Als het dan niet om de liefde gaat, hoe gaat het dan wel om? En eigenlijk gaat het natuurlijk allemaal om wat er in ons speelt. En dan ben ik mee aan de slag gegaan, daar heb ik workshops mee gedaan, cursussen, noem maar op. Ook tijdens mijn reizen, ook veel mee gedaan. En van het een kwam het ander. En sinds 2007 heb ik deze praktijk. Zo lang al? Ja. Dus ik ben nu dat die relatie op de klippen is gelopen, best ik zelf gewoon reizen, de best op zoek gegaan naar zichzelf. Daar heb ik zelf gevonden, althans die indruk die wekt toch bijzonder. Gelukkig. En daarna ben je dat terug gaan geven aan andere mensen, Ja. die ervaringen. Ja. Dus dat ik mensen help om hun weg hun pad te vinden in het leven. Dat ze vooral hun weg lopen die ze graag willen lopen. En niet die ze moeten lopen of die ze meenen dat ze moeten lopen. Dat is op die manier. Ja. Is dat ook wat ze wel eens noemen lichter gewoon leven? Ja, dat Minder gaat bagage mijn tors. Ja, dat gaat ook lichter leven. Als je weet hoe en wat en waarom je de dingen doet zoals je ze doet, ja, dan gaat ook lichter leven. Zeker. Dus dit geeft mensen een aantal instrumentjes, maar ze moeten uiteindelijk de week zelf gaan. Natuurlijk. Je loopt op een paard. Ja. Ik kan nu alleen maar een stukje met hem meelopen. Of zeggen van, als je bijvoorbeeld in een bos loopt en je weet niet van welke kant moet ik nou op en je komt op een kruispunt, dan gebruik ik dat kruispunt op dat moment om te kijken. Ik zie je wel lachen. Ja, dus dat is op een kruispunt in uw leven, misschien letterlijk en figuurlijk. En wat ik dan met de persoon doe, is dan ga ik die verschillende wegen gaan belopen. Dan vraag ik eerst, waar stonden die wegen voor? Hè? Als je nou rechtsaf zit, waar staat dat voor u symbolisch? Dat is voor een nieuwe paard inslaan, een nieuwe baan, een nieuwe relatie, wat dan ook. Rechtdoor is de weg in lopen die je al aan het lopen ziet. Linksaf is misschien weer een andere mogelijkheid, maar je kunt ook teruglopen. En dan ga ik met de persoon gaan die wegen bevoelen, zeggen hoe voelt het als ik de paard loop waarvan ik denk, dit staat voor rechts. Hoe voelt dat? En dan kunt de mens zelf, ik ben alleen dan een beetje een aangever, de mens kunt zelf tot de ontdekking van, hé, dit voelt helemaal niet lekker. Die weg die ken ik al, dat wil ik niet meer, bijvoorbeeld.
En dan gaan we de andere mogelijkheden belopen. En dan vult degene zelf of het goed vult of niet. Hij zal dus op datzelfde kruispunt gestaan met verschillende mensen. En dat ze er dan zelf van stiers te kijken wie anders het verhaal weer is. En voor mij, omdat het niet mijn eigen verhaal is dan, hè, maar meteen van de ander, maakt het voor mij niks uit hoe het heen gaat. Als de ander zich er maar goed bij voelt. Als die maar vult, oké. Misschien vult hij wel van, nou ik wil eigenlijk naar rechts, maar het vult voor mij vertrouwder om toch op mijn paard te blijven, ook toch al op soort. Want rechtsaf gaan is misschien afscheid nemen van iets, snap je? Ja. Afscheid nemen van een baan, een relatie. Ja, dat mensen al jarenlang ergens tegenop hikken. Ik moet denken wat anders. Ik zit hier niet meer op de goede plek. Het was zo. Lijkt me toch lastig dat ze druk op een punt komt dat ze misschien wel of niet te veel geest sturen. Nee, dat sturen, dat hoeft ook niet. Want doordat je degene die bij je is, die laat zelf dingen benoemen. Ze geven alle antwoorden. Ja, ik hoef niet te sturen. Ik hoef eigenlijk alleen maar vragen te stellen. Eigenlijk best een soort van een natuurlijke GPS-apparaatje. Dat is een mooie, dat vind ik een leuke uitdrukking. Natuurlijke GPS. Ja, een soort kompasje. Ja. Met compassie. Dat vind ik symbolisch erg leuk bedocht. Dat vind ik erg leuk bedocht. En Ik mag een beetje de compassie van iemand. Dus die zegt van nou ik wil eigenlijk naar Noord, maar ik loop maar hier naar Zuid. Dan probeer ik te kijken van hoe kunnen we dan, wat is dan Noord voor? Hoe vult Noord voor? Wilde er wel echt in? Wat een leuke... Mag ik het een beroep nemen? Dat moet ik, maar voor mij is het meer een passie.